Rieten maar Geert, dat kan wat anders. Ja, het kan weer een leuk ideetje. Baseerd op lekker Rieten maar Rijtsen vanzelfs. Ja, vanzelfs. Maar ja, ik zeg Rijtsen aan het eten sieren en lekker Rieten maar Rijtsen stond erop. Ik denk, dat ken ik. Ja, dat eten is wel oors vanzelf. Ja, maar ja, het moet alle keer lekker wezen. Ja. Maar het is echt puur voor de gein, hè? Dus net dat ze speciale bedrieten krijgen gewoon. Ja, ze krijgen zeker lekker eten. Oh. Ze krijgen heel lekker eten. Culinaire hoogstandjes. Ja, letterlijk en figuurlijk. Cool, hè? Krijg je wel eens reacties op, denk ik, of net? Jo, wat dan? Ik ben al die jaren mensen die zeggen, lekker eten met Geert, dat wist ik nog. De mensen gaan vol in de kaart. Ja, en ze sjorren je naai en ze wiezen je naai en ja, dat is wel leuk. Het staat er nog net niet zo heel lang op, maar er zijn volle reacties al. En hoe lang staat het erop? Nou, 2 maanden, of een maand nog denk ik, 2 maanden. En nou al een succes? Jo, ja. En ze riest alle dagen op een deel van Boomburgum naar Drachten? Nee, 1 keer in de 3 dagen ongeveer, 1 keer 3 of 4 dagen. En dan is het krijg ik gewoon vol wat er binnen. En wat krijgen ze eten? Dessen die krijg je hier al in een kuil. En dan krijgen ze er nog biks, dat krijgen ze er elke dag 2 keer deze binnen. Oh ja, en dan eet je lekker? Dan eet je lekker. In Achelum is nu een 28 mooie, een groot feest. Van het bestaan van 200 jaar vanaf Vera Achmea, dat is in Achelum oprichten. Wij zijn in contact gekomen met de mensen die de Achelum Conventie organiseren. In eerste instantie zoen we met de boten erin. En toen vregen ze, ik fietsen. En dan moest het eigenlijk wat speciale fietsen wezen. Nou, toen heb ik dus toch de Marcus van der Woude, want die kennen we goed. En we weten dat die man al wat uitvindt. Ik zei, dan moest het jaar eigenlijk wat een plan bedenken, dat we er maar wat apart op een lappen komen. Hij zei dat het mooiste van alles is, hij zei Bill Clinton, maar er ik op. Nou, Marcus stinnen. Toen heb ik een weekend niks van hem gehad. Nou ja, goed, dan moet er bij mij eerst het hier en door boven komen. Wat inspiratie en nou, dat doe ik dan meestal jongens even op kantoor. En dan moet dat zo'n beetje beginnen te rollen, zeg maar zeggen. Dan ben ik nou ja, super fanatiek, ondanks dat ik geen dwander meer ben. Maar dan ging ik er gewoon voor en dan ging het zo wijzen dat je gewoon om 1 uur naast weet. Ja? Ja, hè? Ja, dan moet het eerst leren. Ja, dan moet het eerst leren. Maar wil je dat helemaal er ook in hollen of dat het? Nee, dat valt mooi. Hè? Zo, dan ging ik even af en toe even weer wat nootjes spelen. En dan, nou, dan ben ik weer helemaal vrij en leeg. Nee, en dan ik ben ik net eerder nou ja, tevreden zeg maar, dat ik denk, jongens, dit is het. He, dan kom ik maar eens bij dan ben ik er kleer mee, dan ben ik er kleer voor. En dan is bellen, regelen, met de BKB bellen, met de organisatie bellen van nou we hebben het concept klaar, bezoek het en zeg maar wat je ervan vindt. En maakt je dat ding? Ja, en nou ja, we kregen al redelijk gauw we Fiat van nou ze vonden geweldig, weer niet kleer. Maar niet. Ja. Dus dit is hem. Ja, klopt, dit is hem. De fiets van Bill. De fiets van Bill. De fiets van Bill. Ik had het idee wie om de fiets dus echt in de Friese kleuren te doen. Dus dat is red, wit, blauw. En ik vind eigenlijk persoonlijk zelf het leukste. Dat is het punt wat we hier op deze kant hebben. Dat we dus het volkslied erop hebben. Dat begint van bovenaan, die tekst erin terug, die past er net op en die heeft er ook in liggen zo mooi in die kettingkast. En dat is een beetje een goudkleurig letterke. En dat vind ik eigenlijk het allermooiste. Heb ik het langst op denken gemaakt om dat voor me voor te krijgen. Dat is eigenlijk het bijzonderste.
Dus ja, ik zou zeggen, het kan net vriezer dan dit. Een topper. Ja. Dus wat dat betreft kan Bill alle weken maar komen. Dat mag 2 komen, zou ik zeggen. Dat lukt. Lukken komen. Ja.